Noorderwien. Mooi Willem de Vries. Alle dagen na Omroep Friesland. Goeiedag, dit is Noorderwien live op de Vredenmekie. En we zijn er hier natuurlijk weer rond 4 uur aan mij een hele speciale uitsturing. Want na je weekend komt er een eind aan een voorlopige zegentocht van twee hele populaire bands in Friesland. Wij natuurlijk Strawelte en de Hoenekap. Aas is het live optreden en het vaprielken van die megashow in de WTC. Maar eerst DJ Klaas! Prachtig nummer mij te beginnen, Juwats, bij deze speciale uitsturing van Noorderwind live op deze Vredenmekie. Strawelte en Hoenekap. Nijweek zaterdag is het zover. Together met Mr. Wallace, een product vuurwerk, al je jachtshows zullen het in het WTC losbarsten, want dan is het het laatste gezamenlijke concert van deze beide geweldige bands. Populair dat ze binnen in Friesland en ontzettend blij dat ze er binnen. En we beginnen toch een beetje met mijn jeugdleven, want waar is net opgegroeid in de woorden mij Strawelte. De vierde man staan er hartstikke voor. Foppe, nog even het verhaal van Eye of the Tiger. Want dat had ik een beetje met Jim verhaal en de Hoenekop te krijgen, hè? Ja, klopt. De man wil graag een battle. Nou, die kan ze dan krijgen. En na je week dan zult hebben, maar daar heb je dit onderliggende het noemer van. Ja.
Fantastisch dat je hem er binnen. En wat voor nummer game speel je als eerste? Ja, de mooiste die is toch goed, hè? Hagelslag en Soepenbrei. Strawelte, live in Noorderwin. Elke jongen en horen zijn, dan komt u, dan pak ik vlees en nevels op het joer, iets hier is het de hoer. Alleen de dag net wat, dat go ik wel drom niet van, maar het laatste wordt het mij het hagelslag en soepenbrei. Hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, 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 hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, soepenbrei, soepenbrei. Moeten brengen in het zien, maar ik kijk wel aan de drie van Karel in de voeten zit, maar ik denk ik van niks. Die vent het roept zo af, dat is drie met werk. Hou je leer om mij is mijn hagelslag en soepenbrei. Hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, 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 hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, hagelslag, soepenbrei, soepenbrei, soepenbrei. Die op pad, ik de beunen mij weer, maar ik heb de 100 jongen gewoon een karren mij een kipkazaan. Een kipkazaan, jongen. Weet je zo'n oren stwarren, maar ik wil wat niet. Aan de hang de thermoslijs aan mij mee hagelslag en soepenbrei. Soepenbrei, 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 soepenbrei. Hagelslag, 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 soepenbrei, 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 hagelslag, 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 soepenbrei, soepenbrei, soepenbrei. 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 Geweldig. Strawelte en natuurlijk ook al 12 leden van de Hoenekop hier in de studio. En we beginnen gewoon 4 uur roeren daar. Rechtstreeks op radio, televisie en internet trouwens. En het werd ook nog wijdwijdig herhaald het weekend. Dus ik kan lekker van genieten. Foppe, natuurlijk een heel soort wind met Strawelte. En toch hield het nevens mij de oren de meisje om nog met de Hoenekop op het podium, of niet? Ja, dat is geweldig, hè? Ja, de jonge honden, hè? Ja, Veenhoop, Heimdien, Droegeham. Gekkeboel, dacht ik. Feyenoord sowieso. Feyenoord weer van mij is die altijd nog wel op het lijstje van misschien ooit nog eens, maar net meester wel. En dat is er toch van kwam. En Droegeham, ja, dat was een zo'n godsgruwelijk programmering dat we net de film in. Ongelooflijk. Ja, en Dakaro, hè? Dakaro, ja. Je kon ook natuurlijk al, maar ben je deze man, want je bent er natuurlijk al heel lang met de maanden. Nog meer naar je contact groeit, eigenlijk in je band worden we een beetje gast. Als je altijd dan langer dan 2 seconden stilbloedt, dan mag je er ook niet denken, hè? Nee, zeker. We zijn blij dan kleren. Ja, hè? Nog hier te gaan, jongen. En Ljout, en dat wordt, wat ik al zei, een mooie, hele mooie show. Even nog eens om, Emiel. Strawelte, ik denk ik voor die een soort jeugdhelden. En dat is de eerste niet eens van duizenden mensen op zo'n podium, hè? Ja, dat was. Ongelooflijk. Ja, dat is mooi. Als die wel zo afvregen van, jongen, dat we dit met z'n allen toch verlikt, hè? Ja, inderdaad, dat is juist wat er al gebeurt. We wonen een beetje wel grutskop wat wel in. En vooral dat we nou de finale in het WTC horen kennen. Dat is natuurlijk, hier zelf als Hoenekop, hier aan de andere dag dat we 4 weer verliezen. Toen begon te rommelen, nou ben we weer ook wel west. Ja, dat we toch zo'n 4 kregen, houden dat nog een festival zelf organiseren maar in het WTC. Dat is schitterend. Ja. Nog even Jim en Strawelte natuurlijk al behoorlijk goed. Maar je had een bandlid. Ja. Kun je me voorstellen? Ja, dit is Jeroen Seinstra. Hè? Dat is dus onwens. En dit is super, jong. Ik had het idee, de band is nou pas klaar. Ja, hè? Ja, Trek op tijd. nou, eindelijk werd het hier, maar nee. Jeroen, kom er even bij, want na je weekend krijgt u echt letterlijk en figuurlijk in vuurdoop. We doen alleen maar de man spelen, maar dan net bij die Grutte-concerten, hè? Nee, we hebben per liedse optredens doen. Afhankelijk weer de bedoeling dat ik dan niet weet te zeggen. Voor het eerst mij dwaan zo, maar ik zei nou ja. Voordat ik vast een grote menigte losging, wil ik even stiekem een beetje proberen. Dus we hebben nou een stuk of 3 in Wolvergingen, Roden en Jouren hebben we even spelen. En dat bevoel aardig goed. Dus ik heb er wel vertrouwen in wat dat betreft. Ja. Weet nog dregem al die Hoenekop, noemen ze de Holland erin. Ingewikkelde akkoordenstructuren nemen ze daar ook, hè? Ik moest het al even uitziekje. En het voelde ook nog wel wat mij.
Maar nou ja, ik heb geprobeerd mijn eigen draai. Ik wat aan te aan natuurlijk. Ik wil net alles maar gewoon met Emiel mee rammen, zeg maar. Gewoon zelf een game die eigen inbreng erin gooien. En nou ja, volgens mij is het klinkt nou wel in water. Stravelte, ek mee opgroeid. Min of meer. Boogies luister ik volgens mij nog. Krijg iets meer? Nee, sorry jongens. Maar en obstinaat en nu dit hier. Ja, ik hier het bandje wel in ieder geval. Dat weet ik nog. Nee, Wieke. Wat zei je? Het giele band. Giele band, geweldig. Jimke Spillien, welk nummer? Schieten in de baas in Tiert. Live in Noorderwin. Als ik Janus op het werk kom, ben ik altijd nog maar krijg op tijd. Stroevien overal in de beulingen, ik lever je een brudde strijd. Maar om jou te zien is het tijd voor koffie en dan ga ik naar de kantine. Maar na je het school, dan maar ik maar roos, dan kies me op het huisje vinden. Want even schieten in de baas in tijd, en mijn favoriete bezigheid. Even lekker zitten, maar je zet je open lippen. Het leven, dat gaat nog vissen te snel, dus ik neem deze kwartiertje van mezelf. Een kwartiertje stillen, dan had ze maar wat makkelijk verzinnen. Nee, trouw bakken mal en 12 bakken koffie en er weinig meer aan te doen. Dan kreeg ik alweer wat te druk in het centrum en begin er al kopjes te aan. Dan maar ik amuseren, want ons en get het mis, die splinter wat uit meer echt. Ik zei Jimmy, maar ik maar even voor, want ik hou wat in niet redden. Want even schieten in de baas in dit, en mijn favoriete bezigheid. Even lekker zitten, maar je zet je open lippen. Het leven, dat gaat op vissen te snel, dus ik neem deze kwartiertje van mezelf. Een kwartiertje stillen, dan had ze maar weer makkelijk verzinnen. Ja, Jeroen! Ik ga zo'n €12 bruto in het oren. Dat is €4 in een kwartier, of net? Dat is mijn dagelijks schieten. Ga ik zo'n 2 tiertjes in de week. Vermenigvuldig je bij 52. Zo'n volle weken zit er in en hier. Er komt zo'n gauw op een ritje. Dat dit is schitterend op deze manier. Dus even schieten in de baas in dit. En mijn favoriete bezigheid. Even lekker zitten, maar je zet je open lippen. Het leven, dat gaat nog vissen te snel, dus ik neem deze kwartiertje van mezelf. Een kwartiertje stillen, maar had ze maar wat makkelijk verzinnen. Schiet in de baas in die. Emiel, Bart, Rick en Jeroen, oftewel de Hoenekop. En de Givaas is met verder en natuurlijk extra wel. Maar ik sta in tussen achter u is splinternieuwe DJ Boot. DJ Klaas, we kennen hem natuurlijk als manager onder oren van Stravelte. Hoe hast u de oren aan de weekend ja, ook beleefd? De Veenhoop droegen hem natuurlijk en dan de oren naar dat grote concert in het WTC. Ah jongens, zo vaak mij maakt het zei me al niks meer. Nee hè? Nee. Doet hij niks meer. Doet me heel niks meer. Nee, geweldig. Stel snodapen. Ja, stel snor op. Nee, het is wel een heel bijzonder project, Willem. Ja? Het is echt als juist van ja, de Hoenekappers terwijl te lezen, toch wordt binnen van hem eigenlijk. Ik ben heel 4 binnen van de
En als dan toch juist van, het zat in Middel zei, oren weekend dan toch het WTC. Ja, wat piekjes in WTC, doe het maar eens even. En ik denk, een nier van voorbereiding is dit wat het is. Het is geweldig. Je mag geen zet, want je gaat natuurlijk voor het succes. Je doet nog maar 3 optredens eigenlijk. En dan loeks toch duizenden mensen. Achterna is dat dit zo makkelijk praat, maar van tevoren ooit het zwet in de handen, hoor. Nee, geen seconde. Echt geen seconde. Dus krijg als 4 wielin toen hebben we van de vaart hebben betaald van Claire, we komen naar 18 hier komen we weer om. En we shot wel, en doe veel wel gewoon van dat er altijd nog wel wat zoveel mensen die het leuk vinden. Zo, wie doet ik echt van plezier, weet je? Wie kunnen we 100 keer spelen, doen we net, punt. Wie kan smorig worden, dat doe ik net. Dus, een beetje dom. Ja, dat is heel dom. Sorry. De manager wordt smorig, de bandleden worden net rijk. Draai maar een plaatsje. Mag ik even vertellen? Ja. Nou, zo dit is een project wat ik liekevolle willen joh als dit project. Frieske Cash. En daar wil ik eigenlijk even mijn favoriet van draaien. Dini, oh Dini, Dini, oh mijn schat. Oh, hakt hij maar niet om lijf. Wat een vrouw had ik aan die hand. Dini is dood, nog een schot. En Dini is dood. Ik ging naar de lemmer, zag Dini in haar flat. Ik vond haar in haar kamer en ik bond haar vast op bed. Dini is dood, nog een schot. Dini is dood. Ze lag daar of het niks was, maar lachte vuil en wreed. Toen in een vlaag van kwaadens had ik mijn revolver beet. Dini is dood, nog een schot en Dini is dood. De eerste kogel raakte haar midden in haar buik. Oh, ik kon het niet meer aanzien, schoot Dini het leven uit. Dini is dood, nog een schot en Dini is dood. Bewaker, oh bewaker, ik doe geen oog meer dicht. Want als ik straks ga slapen, zie ik Dini haar gezicht. Dini is dood, nog een schot en Dini is dood. Dus is die wie was een duivel, man laat ze dan maar gaan. Of pak haar en mol haar, zoals Dini is vergaan. Dini is dood, nog een schot, Dini is dood. Dini is dood, nog een schot en Dini is dood. Ja, prachtig van het Johnny Cash project. Dini is dood. Dag Dini. Hallo. Hoe is Dini, hè? Ja, klopt. En du bent van het Tolmenhoesle ook uit Vinwoorden? Ja, klopt. Ja, en hoe kom je hem als verpleegster te lonen? Wij zijn mij de mem van de jongens van Strawelte mee. En die wil echt even mee, hè? Die wil je heel graag hinnen. Ja, en best u nou fan van Strawelte, Hoenekop of van beide? Wat wordt het, diplomatiek of prevaleert toch de smaak ergens? Nou, dit wordt maar een beetje bij je nou. Gist ik nog heen na je weekend? Hij mag we nou net toe gaan. Mag toch vrij vregen van de baas? Ja, eigenlijk al. Ja, en toen komt ik van Talmenhoes. Ja. Ja, hij moet er vaak op, de Hoenekop of Strawelte, of weer dat er wordt te roeg voor de oren mensen daar? Nee, dat hebben we net zo vaak op. Goed, en hast u nog een voorkeur? Ze zijn al even leuk, hè? Klaas. Ja, Klaas, de manager. Blijf lekker zitten, want we hebben dus wat publiek. En onder Dini, dat vind ik helemaal geweldig. Goed, we hadden er steeds hoe dat ze mij snel spelen, maar dat doen ze dan echt. En ik ga even naar je vat, maar we beginnen een drummer kwijt, volgens mij, of 2 zelfs. Ja, 2 drummers. Beide krukken met onbezet. We binnen. Ja, dat wist hoort. Ik heb geen flauw idee. Harry, jongen. Ik zal even naar Harry toe. Harry, je mag even spelen, worst. Hij komt erom. Ja, wie is het? Maar ik meen een bad dit nog maar spelen moet boeken.
Wat zei je? Hij dacht dat Bart dit spelen moest, maar. Ja, maar hij werd helemaal fout geïnformeerd. Hij moet spelen. Ja, dat inderdaad. Dat is prachtig toch? En dit bij een live show, want de Hoenekop en Strawelte. Met een prachtig doek hier in de studio. Het ziet er echt geweldig uit, maar ik is de studio voor de meesten die nou de radio aan haar echt heel mooi versierd. Emiel, ben je er eens klaar voor of net? Nou, ik hoor, ik ben al aangeleverd. Ja, hè, ja. Foppenmelk, noem er bij mazen. Oordopje. Oordop. Ja, maar daarna komt een geweldig mooi nummer. Ze heeft het nog net verklappen? Verklappen we net, maar dat is prachtig. Mooi, goed. Kijk je morgen nog, jongens. Live in de wind, Strawelte en Hoenekop together. Komt op een hartstikke van die ene woordje. En met die tien toen hij hoestig is. Omdat toen in de drank en dikke ettermat best. Dus nog eens allen een druppel hier. Want die hartstikke is door van die domme leer. Als zag een body mij niet dronken op. Meteen die rekken dingen pak die op. Hoor op je en oppakken. Die allemaal in de gaat, wat het doet het op spul. Hoor op je en oppakken. Ja, ik geef een let van die blauwe girl. We snappen dat er dan bij hoe staat wat. Omdat we weten dat er thuis net een broek gaat. Want men niet bellen. Om een kwartier is een patat op bij je. Maar hoe is dat Safir? Ze zetten watje op die dronken kwam. De partij die je rekken en je pakt die op. Hoor op je en oppakken. Die allemaal in de gaat dat het niet op spul. Hoor op je en oppakken. Ja, ik geef een laat van die blauwe girl. Back up! Back up! Back up! Toen is het bakje van het kind als een los, naar je fatale slokje. De kroeg was uit zijn hoofd van die dronken kant. Hou de bus maar in de boezen, ik vroeg het wel op. Houd op je en oppakken. Die oude in de gaat, want het nu drinkt op spul. Houd op je en oppakken. Ja, ik heb een laat van die blauwe girl. Houd op je en oppakken. Wie hou in de gaat, dat het nu drinkt op spul. Houd op je en oppakken. Ja, ik heb een laat van die blauwe girl. Houd op je en oppakken. Wie hou in de gaat, dat het nu drinkt op spul. Houd op je en oppakken. Ja, ik heb een laat. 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 Van die blauwe girl. Back up. Back up. Back up. Alsjeblieft. Ken met me helemaal aan. Ook hier even een liefdesversje voor hem spelen. Oh, dat je door de buren leefde. Mocht hij er nou wel. Van de jongen meer. Mooie eigen. En mooi hier. Mooie eigen. En mooi hier. Geen het voor. Nee, geen het vier. Bloed hier. En geen het voor. Want mijn hart, daar is verskoord. En du bist alles wat ik had. En mij een oor ken ik net daar. Ik wil die, alleen van mij. En ik hoort doch zo van die. En als du voortgist, dan is het die. Want ik vind doch oorgenien niet meer dan zo'n product. Nee, van die kreeg ik nooit meer nog. Huh? Huh?
zin. En dan gaat het al verkeerd. En als ik vraag je wat er is, dan zei je heel niet. Maar ik zit er aan die kop op. Er is hier iets goed mis. Er zit iets dwars. En ik moet rieden wat dat is. Dat is besloten en nu bestolen is wat ik ga. En mij een oor ken ik net aan. Ik wil die al in het familie. En ik hoor als zo van die. En als het voort is, dan is het hier. Want ik vind dat zoals je niet. Ik niet ons aan het brood erop. Nee, van die kreeg ik nooit meer nog. Ik zit naar het voetbaljen te zien en doe spijst mij de dwarm. Ik vreeg je om een biertje, maar ik krijg de wien van farm. Dat huwelijk van huis, het leek het wel een quiz. Er zit iets dwars en ik moet rieden wat dat is. Gisteren kwam ik dus en er eten steen het kleer. En toen ik eindelijk uit de koe, is er appels net goed keer. Nou weet ik net een brug, maar van één ding ben ik wist. Er zit iets dwars en ik moet reden wat dat is. Er zit iets dwars en ik moet rieden wat dat is. Er zit iets dwars, ja natuurlijk liep het wel een quiz. Nou weet ik net een prettig, maar van één ding ben ik wis. Er zit iets dwars en ik moet rieden wat dat is. Er zit iets dwars en ik moet rieden wat dat is. Natuurlijk liek het wel een quiz. Nou weet ik net een prettig, maar van één ding ben ik wis. Er zit iets dwars en ik mag rieden wat dat is. Wow, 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 wow. Mooie hebben en mooie hier. Zit het wat, je zit het vier. Bloeden hier en je het wat. Wat je daar dan net zo squat en doe de alles wat ik ga. Maar in je oor kijk het aan. Ik wil die, al in het familie. Ik ga als, samen van die en als het goed is, dan is het hier. Want wat ik vind, dat ook hier. Niet in de laatste brood de dood. Nee, van die krijg ik nooit meer door. Hartstikke idee. Waar is allerleerste Memke? Ja, dan krijgen we een piekenvel van de Hoenekop en Strawelt en mooie eren. Wat een mooi nummer. En ik zit op de bank tussen de gouden bank met twee hele mooie dames. Maar ik zie ze schaars gekleed, maar net helemaal zonder met stijl. Laat ik het samen horen. Stel die even voor, want toen bist van de act Dragon Girls. Maar hoe is het? Welmoed. En hoe is het?
Marion. Je zit je net zonder reden, want je hebt hier een rol spelen bij dat Grutte concert straks in het WTC. Maar eerst over de Dragon Girls. Ja, je hebt een soort act. Wat doe je hem eigenlijk? Wij doen onder andere vuurspuwen, vuurdansen en allemaal van dat soort gevaarlijk spul. Ja. De beste hier is Guillermo West, dat we hier mee Ikkie Pack. Toen werkt nog een paaldanseres bij, hè? Klopt, dat was onze crossdresser Frank. Ja. Die doet na je week ik mij of net? Nee, helaas niet. Maar de rest komt wel. Vuurspuwerij, van alles, vuurwerk, Jerk. Ja, van alles wat. Ja, wordt heel spannend. Treed je hem vaak op? En bijvoorbeeld alleen in Friesland of het hele land? Nee, overal en nergens. Ja. En dan vooral dit soort shows, of wat doe je hem dan? Ja, eigenlijk van alles. Met allemaal verschillende stijlen muziek. Liep ik wel. Ja, is hartstikke leuk. Ja, je bent nou met je beiden, maar ben je hem altijd met je twaan of bij een gruttere groep? Nee, er zijn meer meiden bij. En dus ook een crossdresser. Dus ook een man. Dat is hartstikke leuk. Hoe lang doe je hem dit al? Ik nog maar een jaar. Zij doet al wat langer. Wie bot oefeningen, maar een hele act uit de holle dan leren? Ja, het is wel verschillende acts uit het hoofd leren. En ja, ook oefenen met vuur natuurlijk. Dat is hartstikke gevaarlijk. Ja, dat liep mij ook, ja, want dat is net samen doen. Maar de brandweer er vaak bij. Wij doen straks, maar dat is in het tweede uur ook nog een act. Maar dat geven we dan boeten heel in de garage doen. Dat is wel brandveilig leuk, hè? Ja, en we hebben natuurlijk beveiligingsspullen mee. Dus branddekens en dat soort dingen. Ja. Jur is een beetje ter ondersteuning ik na je weken van bands. Hij maakt een show die op zichzelf zit, of is het eigenlijk altijd mijn oren, zeg maar? Nou, dat komt wel vaak voor, inderdaad, de laatste tijd. Alleen wij zijn op zich ook al een act. Ja. Leuk man. Ja, vinden wij ook. Doe dat te langer? Vanaf 2009 ben ik in mijn eentje begonnen met vuren. En dat heb ik uitgebreid de laatste jaren. Met meerdere dames. Wat kunnen mensen na je weken verwachten? Ja, veel spanning, natuurlijk veel vuur. En zoals we er nu ongeveer uitzien, dat is wel een beetje een voorproefje van in het WTC. Ja. En straks, in het volgende uur, in dit programma, kun je me alvast een beetje vertellen waar je hem dwaan in? Ja, dan moet je blijven kijken natuurlijk, hè? Mooie cliffhanger, hè? Ja, hey. Dames, wie show je masters weer? De Dragon Girls. Maar eerst, DJ Klaas, mijn plaats. Ho. Ik word even de Klaas. Behast al hier steen of net? Klun in de dunen. Welkom een locatie. Mij de regen zien het zo, kunnen kort aan me lang. Mij de regen stikken bollen en de rek komt door de ballen. Klunnen in de dunen, klunnen in de dunen, klunnen. Klunnen in de dunen, klunnen in de dunen, klunnen. Ja! Ja! Oh! Ja! Klun in de Dunne, een klassieker uit de Friese popmuziek wij en het document locatie. Fappe, Willem. die broer die krijgt het wat warm volgens mij bij die vrouw idee, jongen. Hij had wel eens met treien, hè, dus het was geen probleem. Welk nummer ga je hem aan? Welk nummer je? Ouderwetse woordpik. Live in Noorderwind! Hey, doe jij eens neer. Hey! Ik rijd het rode wand bij de bellen vol mijn bier. En ik zie je om mijn man en die een krant en goede hier. Ik stop maar doen even voor een slokje in de groep. De gerren maar je wil, hier nog een rondje joh. En toen ik die oorlog liter moest kwam van me hier. Ik kreeg het gevoel dat ik naar de vlakte ging. Overdosis drank, overdosis sfeer is weg. Ik hou van het leven en het jouw bitotje zijn. Ik ben een graag nuchter, ik ben lekker voor. Ik in de Omroep Friesland en ik draag me idioot. Jongen in papier en een pak sfeer is check. Ik ben een ouderwetse woordpik en ik hou die op mijn bek. Bra, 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 bra. En ik rijd het nog wat verder rieven naar de Westerrijn. Zo bijna kerven na de tennis door de rijn. Ja, dat geeft me meer aan. Ik zoek al weer en meer.
lekker drank, ga ik echt in mijn sfeer. Ik hoor hem weer in en ik weet het allemaal leiden kan. Vast van die grauwe flessen huis, hey, door een overdosis drank, overdosis weer een check. Ik houd van het leven en het jou niet aan je zegt. Ik ben een graag nuchter, ik ben lekker smoor. Ik ging over een Friesland en ga draaien hier in jood. Jou weer een papier en een pak weer een check. Ik ben een ouderwetse watpiek en ik hou die op mijn bij. Overdosis weer een check. Ik hou van het leven en het jou niet dat je zegt. Ik ben een graag nuchter, ik ben lekker smoor. Ik ging naar Omroep Friesland en ik draai me hier in jood. Jou weer een pot bier en een pak weer een check. Ik ben een ouderwetse watpiek en ik skop die in een zak. Alsjeblieft. En dank je. Wat krijgen we nou? Oh, hier hebben we het toch. Oh, dat doe ik net aan mij. We krijgen een heel spannend nummer. Gewoon een mokkeltje. Maar hier op het tosken. Ze steen in de hoeken van de kroeg. De eigen heel dicht, ze lieken me wat sloeg en haar mooie kop. Ja, die me wel wat. En ik dacht, nou, wie is maar van mijn levenskop? Ik stie in de orenhoeken met je mensen. De kop op donger, ik viel de meer, ik ben en maar. Kwamen ze naar Imita en zei, hey, dikke kalootje, let's running on mij. Hier op het Tosken. Hier op het Tosken. Ik moet wel die. Hier op het Tosken. Ik ga maar in de wat ze wil. In de kop is ik hartstikke door. Ja, Sonny en nog niet mokkel. In de derde Biebosken. Hier op het Tosken. Biebokkel die had. Hier op het Tosken. Ik ga maar in de wat ze wil. In de kop is ik hartstikke
ligt benauwd, want van die eerste dag bij mijn trek, mijn hield al niks. Ik ben er weer, ik ben er weer, hier op het Tosken, hier op het Tosken, die mokkel die had hier op het Tosken. Ik kan maar de dwaan wat zo vol in de kop is ziek, hartstikke door, ja zo niet, en ook die mokkel rennen er net die Tosken. Hier op het Tosken, die mokkel die had hier op het Tosken. Ik kan maar de dwaan wat zo vol in de kop is ziek, hartstikke door, ja zo niet, en ook die mokkel net die Tosken. Hier op de Tosken, Stravelte. Dankjewel. Foppa en de man hier. Straks, net rijden, geef ik gewoon lekker terug met de Hoenekop en Stravelte. Maar het is er nog altijd een feestje van. Ik ga nog even hier naar DJ Klaas, want die had wat platen met hem. Slayer zit er hier nog net helemaal in, Klaas, maar daar had toch wel wat heftigs mee namelijk, hè? Ja, nee, ik ga je wat radiovriendelijk materiaal even meenemen om te zwaaien dat net iedereen uitnaait. Maar ja, du hast me vrij om je top 5. Ja, maar dat kon echt net. Dus ik doe even mijn top 5 die ik wel heel leuk vind. Ja, Social Distortion, draait het vaak dus? Ja, dit is echt een van mijn... Dit is wat ik, als ik straks bedobbel word, dan is dit een plaatsje die wordt op volume nummer 12 maar te draaien worden. Dus, en dan iedereen onder Berenburg. Maar dit plaatsje wil ik graag in. Hoe heet er? When the Angels Sing. Social Distortion van DJ Klaas. En wij gaan straks naar het rijden verder met het vervolg van This is the Oring Noordwien live op deze vrijdag. Blue Hanging, internet, radio of televisie. Graag en dadelijks. Last week, meet again, dear God. Hear the angels sing the funerals are nice. So when we know you're home there, when the angels sing. Sometimes I try so hard to understand the things you do. Who am I to question you when it all comes down? Hear the angels sing. Stand up strong, feel the pain. When the angels sing, love and death don't mean a thing. Till the angels sing, the prisoners pray when they're on a death row. Till the angels sing, the junkie cries for love, but it's all run out. When the angels sing, the sins of the world, that's calling the streets when you're all alone. And the tears, they start to fall when it all comes down. Hear the angels sing, stand up strong, feel the pain. When the angels sing, love and death don't mean a thing. Till the angels sing, little by little, day by day. I watch the children play, 'cause life and death don't mean a thing.
till the angels sing. Little by little, day by day, I watch our children play. Omroep Friesland. Noorderwien. Bij Willem de Vries. Alle dagen na Omroep Friesland. Noorderwien live op de Vredemiggie. Welkom bij deel 12. Het laatste uur is dit natuurlijk bij volslijnende teken van het dubbeloptreden van de Hoenekop en Strawelte. Je kan met mijn nummer dit uur beginnen, vind ik zelfs. Hij mat eigenlijk op de nummer 1 in de top 100 dit hier. Dus als je stemmen mij graag op dit nummer. De mem van Doutzen. Het die het jouwere dag, de lente weer prachtig, het zetje dat kinderstrak. Ik zoek een blokje op, net de lentbebber om op het fietsje mijn gemak. Maar die eerste maar, ja, dan rak ik in de war en de vrouwen die op mij. Ik zei het paard met juster en het werd als juster en ze zei... Ja, de mem, ja, de mem, ja, de mem, ja, de mem van Doutzen. Genoem mij, de mem, ja, de mem van Doutzen. Ze ramde weg van een fietsenboek, de mandje liet. Zit echt de krak uit en die toen die jou aan het dag daar gloeide we prachtig en eerste maar en wel luisteren ja de mem, ja de mem, ja de mem, ja de mem van Doutzen. Ik zei, genomen mij, de mem, ja de mem van Doutzen. De joggendochter steert, die prachtige kleer, op tv en in de krant, de joggenfoto van die vaam, en denk ik hoe de kaap, misschien let wel Doutzen lang, ja de mem, ja de mem, ja de mem, ja de mem van Doutzen. Hij zei, kom nou aan mij, de mem, ja de mem van Doutzen. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, ja de mem, ja de mem. Tuurlijk, de mem van Doutzen. Wat een geweldig nummer. De meeste staat is ook gewoon een klassieker nemen. We gaan nu naar een, nevens mij, Emiel Nagelnij nummer. Nagelnij nummer, ja. Hoenekop, hè, denk ik. Ja, Hoenekop, hè? Ja. Speekspel daarna. Ja, er gaan wel eens wat praatjes dat we ermee ophouden zullen, of weet ik veel wat. Maar, het gebeurt net, hè? Nee, we zijn er ook bezig met nieuw materiaal. En daarom willen we hier een nieuw nummer jaren laten. Dan kunnen mensen in ieder geval jaren dat we douane blijven, weet je wel. We praten straks nog even door de takkomstek van de Hoenekop en de Heim. Inderdaad, wat specifieke ideeën hoor. Maar eerst maar even, nummer, hoe heet het eigenlijk? Het nummer heet Zo Zwart als de Nacht. Live in Noorderwien. Klaar voor Bartje? Ja, kom maar. Oké. 1, 2. Ik spit jou tunnel. Maar je brutte plezier, maar alsjeblieft zet het lever. Net op papier, uurke factuurke, daar is niet voor mij. Want van bouwen en van lappen krijg ik allergie. Door me terre master bij je kipjes aan en dan vlieg ik weer heen. Niet onderhand, het komt me best uit dat ik aangekeurd ben. Zodat ik hier en daar mooie puntjes lopen kan voor het zwart geld. Het is nooit verkeerd, het handelt wat beter en het goed wordt met een zwart geld. Er is een praat,
zwart. Ze zwarte de nacht. Sigaretten van hoe de Poolse grens. Kist een bakje net lezen, dat verrekt je meest. Handel is mij altijd lid onder de tafel droog. Dat is nooit verkeerd, want ik had draaien bijen en dat binnen jure grappen. Dan komen ze bij huid. Om zwarte flappen en de vrouw maakt zo'n beetje elke weekend naar je kleer. Zit het rest net op voor het minimum weer, maar voor het zwart geld. Het is nooit verkeerd, het handelijk wat beter en het schoot wat meer zwart geld. Het is een pracht, zwart. Zo zwaar als de nacht, vaste lassen. We repetellen door de zoons, maar je steady cash flow. Is niks los en een pak zwart, heel de mooie dingen te doen. Ze doen dat een zwart bij de hoeren dit jaar. En een splinternijen, Mercedes had het oor van mijn sociale huurwenning. Daar doe je het voor. Cruise ik terug het Dordom en ik de man. En de buren maar tegen, en doet er het van. Dat is van het zwart, joh. Het is nooit verkeerd. Het handelt wat beter en het schoot wat meer zwart, joh. Het is een pracht, zwart. Ze zwart in de nacht. Zeecontainer, haak in een groen voor mijn hennep. Dat ben mijn pensioen. Golden business, de handel in has. Karrelietskapitaal in een oud matras. En dat maakt me gelukkig, geld maakt me blind. Spoor me uit de boezen in de crisis stiert. Heel Nederland aan Jimmy de shit. Ik zal aan je denken, had ik op die iets gaan zetten. Maar mijn zwart geld, het is nooit verkeerd. Het handelt wat beter en het schoot wat meer zwart geld. Het is een pracht, zwart. Ze zwart in de nacht, maar niet zwart, joh. Het is nooit verkeerd. Het handelt wat beter en het schoot wat meer zwart, joh. Het is een pracht, zwart, zwart, zwart. Zo zwart als de nacht. Nijnoer van de Hoenekop en dat al je live van de Megie op deze vrede Megie. En we zullen natuurlijk vooruit naar dat megaconcert na je weekend in het WTC. De Hoenekop versus Trawelte. Dat wordt een mooie slag, kan ik je vertellen. En dan nog geen kaarten, echt keepje van een weekend, want dat wordt een show om nooit te vieren in Friesland. De treden in de Riege dus. En ze heeft nog speciale gasten, die Jannes. En hier van de dames van die band, Mr. Wallace, had de telefoon. Renske, goeiemiddag. Ha, hoi. Hoi, wij hier hem er graag bij hebben van een beetje, maar je hier drukte maar horen dingen. Wat best toen nou? Best toen het werk of zit op squallen? Wat doe je eigenlijk? Op squallen nou, ja. Ik ben nou op squallen. Ik heb een lange dag op vreters, dat is een beetje min. Maar ja, dus ik kon helaas niet voort. Nee, dat hindert niks, maar we kunnen die altijd bellen en dan ben we hartstikke blij. Maar even, wat doe je eigenlijk voor squallen? Ik zit in Grace op het conservatorium. Ik studeer jazzzang. Ja. En ik heb op dit moment een college, dat heet Non-Western History. Dat gaat door alle keer etnische muziek, wereldmuziek. Dus we hadden natuurlijk ook over de Hoenekop hier in Grace. Dat mat wel zo kan zeggen, want ja, de woorden zijn een beetje wat oors en zoors, hè? Ja. Hey, nou, je weekend hier met Mr. Wallace, fantastische ska-band trouwens, op dat festival, het Hoenekop Festival, want dat is de officiële titel. Wat kun je mensen van je verwachten? Want ja, Dak Matro natuurlijk, hè? Ja, Dak Matro. Nou, dat is iets wat we hartstikke leuk vinden om te doen. We spelen je ska en we hebben een heel soort nieuwe nummers, want ik ben met een album bezig. En ik heb het gevoel dat we volle beter worden binnen. Na die periode dat we nou al in Melko spelen. En ik had er echt super volle zin in, want ik ben de vorige keer ook op het Hoenekop Festival West. En het was echt verschrikkelijk gezellig. Dat was hartstikke leuk. En ik vind het heel goed dat ze het zo aan het uitbreiden binnen. En dat het nou dus dit hier in het WTC is. Ja. Dus hopelijk kunnen wij daar ook wat van de gezelligheid van mij pikken. Ja, maar ik kan me voorstellen, je bent echt wat dat betreft wel een hele goede feestband. Ja, dat het er wel heel goed bij past. En dat je hem net onder de ziet kan staan, maar heel erg lekker is om mij te doen natuurlijk. Hè? Ja. Ik kan me heel goed voorstellen. Ja. Hey, druk door aan mij een album dus. Hoeveel ben je erbij? Nou, we zijn nog in ons en we hebben wel wat studiodagen gepland van demo's alvast. En dan kunnen ze boeken dat ook alvast even jaren. En misschien wat producers. Maar we zijn nog aan het scrollen en nummers aan het uitwerken en een soort aan het repeteren. Ja.
Dus dat is wel een heel leuk stadium eigenlijk. En dan ga je echt nog net echt stress. En dat vind ik wel leuk. Je bent gewoon lekker muzikaal bezig. Dus en we hebben gewoon coole nieuwe nummers. Dus ik ben benieuwd wat iedereen er wat een beetje van vindt. Ja, nou we gaan zeker draaien in Noorderwien en dan kom je meisje al direct maar weer zijn we spelen op vrede. Neem alvast vrijzoek is, dan gaan we dat wel vast regelen. Ja, deze les is net het hele jaar. Volgens mij alleen maar 1 semester. Dus in januari moeten we weer even praten, dan ben ik erbij. Nou, helemaal hartstikke mooi. Nou, we dus zaterdag stem op te plakken met de hele band Mr. Wallace. Heb je de setlist al klaar of ga je er van de weekend nog hoe denken? We hebben er al wat onnagedacht, maar dat verhoort het altijd, dat we op het laatste moment vast nog wat verhoren, want je past het toch wat een beetje onder de sfeer aan. Maar die zijn wel goed bij hier, dus wij denken wel lekker kanaal en net dat we bellen samen, maar de rustige nummers die halen we er waarschijnlijk uit. Ja. Ja, het gaat gewoon om de Hoenekop natuurlijk en wij gingen gewoon, wij willen gewoon lekker knallen daar en dat is best hartstikke leuk. Hartstikke mooi. Renske, gauw naar de les. Tegen Tank Steven bij u in de stuursturing worst. Heel soort succes na je week. Ik ben direct bij, dus we zullen gewoon nog wel even. Succes ik met het album leuk. en oort na je weken. Ja, Willem, dank je wel. Gezellige dagen door de groeten daar. Nou, bij deze. Oké, hoi. DJ Klaas, plaats! I only know that when I have to go
We zitten in een grote studio en ik denk een meter zo'n achter van mij oor zit een prachtige vleugel. En achter die vleugel in Tietverlien, daar zie je deze dame. Chai Coltrane. Misschien wat op leeftijd, maar nog geen procent van kracht of wat dan ook inleveren. En Klaas, ik ga me vragen om als een soort van DJ te fungeren. Zijn favoriete platen te draaien. Dat doen we voortaan elke vrede middag in Noorderwind Live. En het verbaast me niet, Klaas. Maar ik was wel een beetje verliefd op deze dame. Hè? Oh, ik ben een hele werkheid. En toen ik dat voor ons voor het eerst zei, ik denk van nou, foei. Nou ja, dat ga je dan. Hè. Je bent puber en dan ga je naar Leeuwarden en naar Squalita en dan show je dissen. En dan denk je, ja, nou poeh. Hoe weer het om hier uiteindelijk in deze Noorderwind studio te zien? Dat weer wel een heel mooi verhaal. Want uiteindelijk had ik heel bizar dat. Ik had 22 jaar bezig geweest om te zien dat ik eens een keer ergens live zien kon. Maar ja, geen internet, geen Twitter, geen Facebook, nergens wat we had te vinden. En dan in één keer daar is ze. En dan is ze hier. Nou, ik stier het trillen, Willem. Ja, we zijn een liedman, hè? Ik hoor janken. Ja, ik ben even stil. Ja, maar best onder de indruk. Dit is toch een vrouw die voor een hele generatie boven het bed hangt en indruk maken. En ook nog mooie nummers, ik nog. Ja, en als je dan zo live zegt, showst van, ja, daar zit echt een vrouw, weet je wel. En die doet het dan gewoon. Ja. En dan, want hoe, nou ja, ze hebben ook al 40 jaar hier die muziek in de kast. Het is onvoorstelbaar. Ja. Oh, Willem. Ja, geweldig, nou goed. Straks meer van Klaas' favoriete platen. Ik geef weer naar de Hoenekop daar. Emiel, is even nu, want we hier krijgt Renske van Mr. Wallace even onder de telefoon. Een goeie band, een leuke band. Post ik was ska is lekker op tempo. Maar je merkt wordt een speciaal verhaal bij deze band, hè? Nou ja, de link naar u wie dan, en dat is voor mensen thuis misschien wel mooi om te jaren om ze een beeld te vormen van Renske. Ze had mij spelen in de videoclip van Verzoek de Kater. Ja, verpleegster wie ze? Een verpleegster, ja. Goeie band, past denk ik helemaal perfect. Terwijl Hoenekop zit natuurlijk van hun eigen stijl. En zijn ska-band denk ik doet het altijd goed. Ja, dat toch merk, daarom gaan we het erbij zetten. Ja. Een van die fantastische bands uit Friesland, hè? Ik nog. Ja, gedeeltelijk Greensland of zo. Maar die tellen we net maar. Ik is niet nog. Nee. Wat game doe je, jongen? Roeghouwer. En voor de mensen die het nou op dit staat naar televisie of internet de beelden zorgen. Ja, we gaan ook nog even schakelen met Boeten, want de Dragon Girls spelen hier ook nog een rol in, hè? Ja, die krijgen we ook nog op het festival, ja. Het visuele aspect. Het oog wil ook wat zijn. Nou. En voor de mensen die het nou voor de radio zitten en denken dat mis ik al ja, nee hè. Het komt al hier nog op youtube.com/Noorderwind in de Rim van Moorn. Morgen en worden de hichtepunten nog op televisie weer hellen en op Snijtermoorn. Lekker maar een bakje koffie, een gebakje erbij. Van 10 om 12 wordt deze hele uitsturing op televisie nog weer hellen. Je hoeft helemaal niks te missen. Bloed erbij, de Hoenekop, live in Noorderwind. Ik ben geen hartchirurg, ik ben geen horlogemaker, ik ben geen gynaecoloog, ik ben geen koekjebakker, maar ik ben een roeghouwer, een roodhouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje schaalien op het ei, gewoon niet meer een leuke rijden, geef me veste dreig. Smeet die waterpas, marine feest, ik ga een hekel aan dat ding, omdat het net avanceert. Ik zie het zo nauw, voor een Chinees. Ik zie het op een kut hier en ik net op een streep. Op een centimeter. Hostwa, want ik ben een roeghouwer, een roodhouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles aan beetje schaal hier op het ei, want die meer een leuke rijden, ik geef me veste dreig. Ja, die voorman van huis, die had altijd wel weer wat. Dan komt er weer de hemel in van dit en dat. Ik neem me idioot en zo ze maar krijg. Waardoor ik me verstoor, ja dan weet je toch het. Of wat aan foppen. Kijk dan. Want ik ben een roeghouwer, een roodhouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles aan beetje schaal hier op het ei. Wordt die meer een leuke rijden, ik geef me veste dreig. Ik ben geen computernerd. Ik ben geen ambtenaar. Ik ben geen pannenlegger. Alle tijd tovenaar zwaar. Maar ik ben een roeghouwer, een roodhouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje schaal hier op het ei. Wordt niet meer een leuke rijden, ik geef me veste dreig. Maak hem maar vast, de brander is gewillig. Dat is maar voor een oor, dus ik ben wat onverschillig. Geen sterveling, wie daar ooit ben wat van shot. Ik kom er net doorheen, dus ze kennen me op.
Ze geven je al je hartstikke een deel vallen. Want ik ben een roeghouwer. Ja, fantastisch. De Hoenekap en natuurlijk Roeghouwer. En ik herinner nog even terug de gong hier bij Omroep Friesland. Want de dames van de Dragon Girls, prachtig mooie act, mijn viewer hier in de garage, die maakten een hele mooie show van. Ik denk gewoon even naar deze staan. Dames, wie dit nog een kort klusje hebt, je misschien je haast boeten. Ja, maar we hebben het warm met vuur, hè? Ja, het zag er fantastisch uit. Dankjewel. Ja. En dit game onder oren, Game McDwan, dus na week zaterdag? Ja, onder andere. Ja, volle meer nog eigenlijk, hè? Volle meer, maar we gaan niet alles verklappen. Ja. Nee, dan moet ik een beetje spanning opblijven. Ja, dit is maar een heel klein tipje van de sluier. Fantastisch. Ik wens je na week een heel soort succes. Ik vond het fantastisch. Blijf nog even hingen hier dat je hem er weer bij bent. En bedankt voor de prachtige show. Ja, ook bedankt wel. Oké, succes. Ja, bedankt. Goed, wij gaan even uit de garage. Richting de gong weer. Ja, zo werkt het nou. Live radio, live televisie. Klaas, mooi hè? Ja, ik vind het geweldig, joh. Ja, je wordt er heel wijk van hem, nee. Die moest krijg wikkeld zijn, maar ja. Wat een show, en dat beloven we van na week, jongen. Ja, jongen, ik houd hard vast. Bromlussen erbij. Ja. Net alleen de dames, maar ik een geweldige luchtshow zit er te wachten. Dus het wordt echt een enorm spektakel. Als wat misvappen. Als je mijn chips en cola van televisie Ik krijgt. zie het voor televisie, hè? Ja, zeker. Geweldig. Zullen we nog maar even spelen? Ja. Welk nummer? Nou, we spelen een nummer vroeger, en hier is 20 de back. Toen dienen we nog wel eens dingen die we nou eigenlijk nog wel doen. En dat is gewoon smoorsoep en dan in de auto stappen. Rock and roll! Drink erin. Ja, we treien zitten in de kroeg. En hoe het tol we aan een werk sloeg. Gauw naar jongens, en dat is er niet alleen. Troepen naar wij rijden lelijk heen. Oh, hey, oh, hey, oh. Oh, hier komt, en jou weer nog wat meer. En drinken er hier eens net verdier. Oh, hier komt, en jou weer nog wat meer. En drinken er hier eens net verdier. In de auto, dat kon net zo ver. Toch maar even de gordel ver. Nog even stopje, want het gaat verkeer. Ik mag tot zijn tweeën in de slee. Oh, hey, oh, hey, oh. Oh, hier komt, en jou weer nog wat bier. We drinken hier eens grut met bier. Oh, hier komt, en jou weer nog wat bier. We drinken hier eens grut met bier. Ja, we treien zitten in de kroeg. En hoe dat tol we aan een werk sloeg. Maar gauw naar jongens, dat is er niet alleen. Druppen naar wij rijden niet lelijk heen. Oh, hey, oh, hey, oh. Oh, hier komt, en jou weer nog wat bier. Drinken hier eens grut met bier. Oh, hier komt, en jou weer nog wat bier. Drinken hier eens grut met bier. Oh, hier komt, en jou weer nog wat bier. Drinken hier eens grut met bier. Oh, hier komt, en jou weer nog wat bier. Drinken hier eens grut met bier. Alsjeblieft. Hoenekap en Stravelte. Fantastisch. Straks nog een hele grote finale hier. Maar eerst even praten met Emiel. Emiel, kom even bij mij op de bank als woord, jongen. Het kratje bier is haast op trouwens. Is het je net een merk nemen, maar dit is je verste merk, want het is onbekend wordt, hè? Nou ja, we winnen toevallig in de Aldi. Dus, vandaar. Hey, hoe gaat het met mij optreden? Is het altijd bier en wast en rock'n'roll of net? ja, bij optredens wel, ja. Feestvieren. Feestvieren, ja, daar ben we voor. Dus, Is Bordeaux, ik vind het lood echt nog mooier dan dat je hem hier met je fjouwer in de sfeer heb ik oors wordt. In de band nooit met fjouwerman binnen. Nou ja, we zitten er al een heel skofje in aan te hekken, wist je wel. We wonen eigenlijk al van het begin wel een extra bandlid, maar ja, we hebben wel een beetje zetten, maar dat een worden Pipo met de komen of zo. Hij is door de ballotage kwam, Jeroen. Maar ondanks houden we toch Jeroen maar gewoon aan met altijd plaatje. Ja. Had er ook meisjes maar die naar je noemers of net?
Nou, ja, lessen gaan we repeteren. Ja, Bart die kon op het laatste moment met mij repeteren. En toen hadden we met z'n trein wat toch het oude hoeren was. En op een gegeven moment kwamen in één keer weer 2 nummers. Dus dan merk je gewoon dat die motivatie nog gewoon extra. Het is wel wat nice is hoor. Dus ja, we zijn super gemotiveerd gewoon. Ja. Betekent dat je in de toekomst dat we Hoenekop weer misschien een wat steviger of een oorloed krijgen? Of wil je hem er toch wel wat vast horen van je wen binnen? Nou, als de laatste plaat van Hoenekop juist Psalms voor de Roeg hadden, juist eigenlijk al die verschillende stijlen. En dat vind je mooi. En nou, dus Jeroen had al die pedaaltjes. Dus het ene nummer, dat werd er heftiger van. En, maar als bijvoorbeeld de Roeghouwer is, er zit een soort takkeltje in. En wie had het eigenlijk mee, het staat eigenlijk op onze website. En dan mensen zeiden van ja, het wordt er rustiger van. Ja. En we hadden een extra gitaar, maar het wordt er rustiger van. En horen noemen ze zoals Vreten Midje. Ja, die knallen nou nog, die knallen jaren omheen. Ja. Trijken met Stravelte, geweldig grote optredens na weken dus de climax. Duizenden mensen van je menoors. En ik denk dat het een soort eindpunt is van een hele lange periode. Alleen maar meer, grutter, populairder, gruttere optredens. Wat hij hem de laatste jaren in een soort van rush zit te zitten. Hè? Ja, daar had hij altijd wel een stijgende lijn in zitten. Ja. Maar, ja, is nooit bang geweest dat het een keer stoppen? Nou, ik denk als het bezig blijft, dan maar als ik gewoon bezig ben. We gaan een kwartier 3 volledige albums al leveren. En ik denk als je naar je nummers komt, naar je clipje en de blues te douane, dan krijgen de mensen net zo gauw nog. Nee, want Stravelte hier natuurlijk een geweldige naam hier in Friesland. Dat hij hem intussen opbouwt. Is er ooit echt verwacht dat hij hem 4 komen zo'n? Nou, je bent een begrip. Toen we kregen begonnen net natuurlijk. Ik denk van ja, het is vast te roeg voor een groot publiek. En we hebben meer dacht dat het volle meer afkeurd worden zo, het roeg praat en weet ik. Dus daar werd het nooit van bedoeld. Maar toen we kregen wat begonnen op te trainen, toen konden we wel merken van heel enthousiaste mensen van totaal van nou, we hebben wel wat, weet je wel. Goed, nee, het weet zeker zet van na week komt er toch een moment dat je hem zegt, wie toch even kalm moet. Misschien naar boeten daar, je hem dan gewoon trom bij noemers schreeuwen of zeg je hem echt even, we nemen echt even een soort van sabbatical? Nee, we zijn achter de schermen, we echt heel druk doen. En het is ook heel normaal dat een band zeg maar periode optreden, periode studioplaat. Ja. Maar wie doet dat gewoon in een stuk trouw? Ja, dus het is eigenlijk heel net zo raar dat iemand zei van we houden een skofje mee op, maar we gaan hier wat minder in Friesland spelen en wat meer boeten de provincie. Er is belangstelling van hem dus? Jawel, ja. En nou ja, daar zitten we zelf ook nog wat extra achterom maken. Maar we doen 15 optredens, dan houden we dat exclusiever in. En dan zetten we een tour op, Hoenekop Friesland Tour. Dus, gruttere zaal of vooral juist de kroegen? Nou ja, tuurlijk, wat gruttere zaal. Want we maken als je van als we boeten Friesland spelen, dan is er weinig gage te hebben. Dan moeten we dan wel een beetje compenseren kunnen. Maar grote optreden zien. Maar daar hebben we al best wel animo voor. Dus ik hoop dat ik over hier begin van het jaar een Friese tour al mij promoten kan en zien laten van nou misschien dit binnen 15 optredens. Dan weten mensen van tevoren waar we komen. Dan kun je een plakje uitzieken of naar meerdere optredens gaan natuurlijk. En dan voor de rest willen we dan meer boeten Friesland spelen. Ja. Heb je een planning voor het nieuwe album? Ja, dat wordt waarschijnlijk. Dus we beginnen in Friesland. Het begin van de Friesland Tour is hier 15 maart in Theater Romein in Leeuwarden. Ja. Dus dat gaan we ook al. Dus we zeggen wat verder vooruit dan eerst. En daar willen we misschien. Nou, zitten we te denken om dus een soort best-of CD te maken. Ja. Ook omdat we nou Jeroen erbij hebben en we willen ook die nummers opnemen, maar die extra gitarist erbij. En dan, maar we hebben zoveel naar je nummers alweer. Dus dan komt er, als het goed is, horen hier bij Hoenekop Festival. En dat doen we gewoon wel natuurlijk, dat geven we gewoon met trouw. Dan komt er weer presenteren we een splinternieuw album. Ik ben al benieuwd. Ja, nou ik kijk, wist ja, je weet nooit welke kant op gaat. Goed jongen. We gaan terug met DJ Klaas. Altijd dood in ieder geval. I'm in a groove.
pull up your socks. Cause we just broke the law and now we're running from cops. I got my lip boss fighting, now there's blood on my top. And I'm still out looking for a party, somewhere to stop. I got my peeps, them telling me they know where it's at. So I pull out 20 notes and jump straight into a cab. I'm on my way to where I'm going, thinking I need more jack. But that probably ain't the brightest idea I've ever had. Cause I always stay too long. Long enough for something to go wrong. hey, on the run from the law, I'm looking worse for wear. I go for a door, and suddenly I find myself somewhere. Something's bound to go wrong. If I stay too long, I know I gotta get to dawn before I start singing my song. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. I got my peeps them with me at the bar doing shots. Cause now we're so fucking past we don't know when to stop. I got my girlfriend rigging me, belling me up. I know I should probably answer, but I just can't be fucked. I got my peeps them with me and I'm having a blast. I'm feeling so fucking good right now, I want it to last. So I put my phone on silent and I refill my glass. The music's so fucking banging, feel like I wanna dance. I'm at the bar and I see this chick checking me out. From afar, yeah, she wants my dick, tearing her down. She's got a squat so short, make her draw from the mouth. Look in my way as if to say I'm moving for sure. So I pull a chair up right there and buy her a drink. She said cheers, I say yeah, our glasses go click. Now I'm being bound in a cab, rolling this girl. Once the cabin paid, we make our way up to the hotel. Now I'm in the lift, getting lips, don't listen slow. But do I care, do I fuck, come on the road, yo. Ja, heerlijk. Muziek dat we net vaak draaien bij de Omroep en zeker ook net in Noorderwien. Maar toch eens even goed om te jaren. Klaas, doe eerst het uit. Joert, waarom deze plaat? Wat je? Hey jongens, ik heb even stil werk. Jij wil hem net. Waarom deze plaat? Dit is een te gekke plaat. Dit is, ik hier de keuze tussen... ik zou een jazzplaat wel kennen. Of een bluesplaat. En toen denk ik door Heino. Maar die vind ik eigenlijk wel goed. Ik denk dit is lekker Engels. Dit komt lekker uit Londen. East End, West Ham. En het zijn straatschoffies. Oké. Ja. En de naam nog. Plan B. Ja. En er zit ik een reden achter. Toen had ik het niet in Engeland winnen. Ja. In Londen. Ik dat nog, ja. Hij is tussen die straatschoffies Ron of net? Hij is daar de popcultuur van mij kregen of net? Nee, totaal net. Oh, hoor op. Ik zou het net waren. Nee, hè? Nee, elke jongen gezellig lekker in mijn hoes en dan krantje lezen en boekje lezen. Hoe weer die tijd voor die daar? Ja, dat wie alleen maar ingrid muziek. Ik ben Erik en maar dezelfde als ik het zing. Ja, hè? Ja, dat wie al lezen. Zullen we dus nog jaren? Ja, ik ben even om muziek aan het snuiven. Nou, ik zei ik. Ja. Dus alleen nog hier na een weekend weer voort en ik ga er wat langer omhang. Ja. Mist het? Londen? Ja, maar we gaan de laatste weken van december gaan. Dan pakken we 3 wedstrijden van West Ham, pakken we mij. Dus ik verveel me net. Ik ben er helemaal blied. Mooi jongen. Goed, ik ga nog natuurlijk naar de heren. Die staan er al klaar voor. Hoenekop, natuurlijk Thiermei, Strawelte. Fappen, ik mag het toch vragen. Ja. Na je weekend. Ja. Wat voor gevoel is erbij? De laatste keer. Ja, dan nemen we weer afscheid. Ja, Willem. En dan? Ja, Leeuwarden, culturele hoofdstad 2018. Ja, maar net. Nou, dat is weer over 4 weer, hè. Zullen we iets in de agenda zetten? Zet me in de agenda. Toch een beetje emotioneel? Of is het gewoon, jongens, we gaan er weer voor en we beuken en we showen we? Ik krijg ze altijd lekker spelen en dit is gewoon geweldig. Dus het is weer een geweldig optreden, krijg ze die horen. Ja, maar West, het is nog net West. We moeten er nog in, maar nog wel weer memorabel. Ja, van de vader al. Ja. Mensen hartroer, er wordt YouTube tweet, hoe Facebook. Mensen willen erheen. Op een gegeven moment wil je erheen omdat mensen er heen gaan. Hè? Dat is het punt. Je moet erbij wijzen. Als je er net West bent, kan je er niet door mij praten. En dat is de reden. Is de show op een of andere manier nog te vergelijken met wat je op Veenhoop en Droegenham die had? Of wordt dit weer oors? Oh, dit wordt een trapje heger. Ja, je komt oordingen bij de zin, meer noemers. Dit wordt professioneler. Het podium is groter. Een geweldige luchtshow. Geweldige luchtshow. En wie ben, denk ik, een tikje motiveerder als de vorige 2 keer. En toen winnen we wel 100%. Ja. Dus de mat wordt versterkende middelen niet, Willem. Anders redden we het net.
Wat chips en cola toch, hè? Nou, in Harkema zitten vroeger wat hutfietsers en die broeken ik wel eens. Daar ga ik nog wat van lezen. Ja, maar ze broeken hetzelfde met Meel ook, hè? Dat zeggen ze, hè? Ja, dat is ja. Zullen we nog even los op deze vrede Mickey? We gaan los. Strawel tegen de kap live in Noorderwin! En we gaan los met een liedje van Johannes de Heer, namelijk Johannes 153. Welke vriend is onze Jezus? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Maar waar sluit ik je nog verbond? Maar waar sluit ik je een verbond? Ken reis maar twee bedenken. Ik ken reis maar twee bedenken. Mijn herder De herder en mijn wetterhond. en mijn wetterhond. Bijke Bijke kwispel tot ik kwispel. Als ik thuis thuis kom. kom. Bij mijn En bij herder mijn heb ik bescherming van. Ga ik bescherming van? Waar kan Waar? ik nou nog vertrouwen? Kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder Mijn en herder. mijn wetterhond. En mijn wetterhond. Alles zie ik op een rail. Een baan, een auto, een huis. Hier is de roos van mijn leven. Maar die ik alles wat ik doe. Maar van de baas mocht ik naar het UWV. En toen had de bank weer ons verkocht. Je bang, je hield en je hoes meer. Toen kreeg is de weg al gauw die nog. Wat rij je fjouwer? Waar ben ik dan op vertrouwen? Waar ben ik dan op vertrouwen? Waar zit ik je dan vertrouwen? Mij wat doe ik je dan vertrouwen? De reis met wat betekent. De reis met wat betekent. En wie weet er ook. Maar ik wist wel dat ik thuis kom. Wie niet helder had bescherming voor. Waar kan ik dan op vertrouwen? Waar kan ik dan op vertrouwen? En wie weet er ook. Dan zet is mijn Kia op mijn naam. Toen ben is het samen bij een oor. Ik gie naar mijn beste maat om Rita. Maar is die mijn picando halloor. Het was bij al heel lang op eten. Toen ik het al niet in het show. Nou lees ik in de televisiedozen. Maar mijn herder en mijn wetterhond. Wat rij je fjouwer? Waar kan ik dan op vertrouwen? Waar kan ik dan op vertrouwen? Zit ik je dan vertrouwen? Maar wat doe ik je dan vertrouwen? De reis met wat betekent. En de reis met wat betekent. En mijn wetterhond. Maar ik wist wel dat ik thuis kom. Bij mijn herder had bescherming voor. Waar kan ik dan op vertrouwen? Waar kan ik dan op vertrouwen? En mijn wetterhond. Mijn herder en mijn wetterhond. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Maar waar zit ik je nog verbonden? Ken de reis maar wat betekent. Mijn herder en mijn wetterhond. Bijke kwispel tot ik thuis kom. Met mijn herder had bescherming voor. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wetterhond. Wat rij je fjouwer? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Zit ik je dan vertrouwen? Maar wat wil ik je dan vertrouwen? Reis met wat betekent. Reis met wat betekent. En wie weet er ook. Bijke kwispel tot ik thuis kom. Met mijn herder had bescherming voor. Halleluja. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar kan ik nou nog vertrouwen? En wie weet er ook. Mijn herder en wie weet er ook. Gospel, Dixie, gospel, that's open! Alsjeblieft. De primeur van Willem. En Willem gaat naar je jong. Dat gaan we nooit meer maken. Hoho. Ik moest nog zet versnodden. En want ik heb gehoord. Te lang moet door de jaren zullen we wel komen. We moeten nog mijn
3 en ik hou me van de jongen. Daar komt die griener allemaal bij, dat vrij ik me af. Juster die deur naar ik ze veel meer dingen weg. De gasten midden, maar ik roep hegen af. En jongen weer een burger aan een hartje voor de leg. Yo! Mijn boezem zit vol smadden, hij want ik heb gehoord. De lang voet door, ja, de zullen we wel wat komen. De wacht nog mij met smadden, want ik ben zo begaan. Ik kom wel in de trui en ik hou me van de leg. Stop, ik ben stop verkoren, stop verkoren, stop verkoren. Harry Jassen, ik ben stop verkoren. Harry! Okay, Sjoerd! Hey, man! Rick! Open de poep, zet op de stoep en laten we vrolijk wezen. En laat wat dan Willem! Hey! Dank je wel. Nog hier! Speel je? De primeur van Willem als zanger en muzikant. Percussionist. Percussionist. Ja. Oktober weet ik zei dat het een machtig feest. Wat roken wordt soepen en het draadje wordt zijn beest. Oktober weet ik zei dat het een machtig feest. Wat roken wordt soepen en het draadje wordt zijn beest. Wat roken wordt soepen en het draadje wordt zijn beest. Wat roken wordt soepen en het draadje wordt zijn beest. Harry de Bijk, joh, Harry de Bijk. Harry de Bijk, joh. Zo'n al is stil. Wie zo'n al is stil. Zo'n al is stil. Beetje een oorspraak. Oktober weten zij dat het een machtig feest. Wat roken wordt soepen en je draadje wordt een beest. Wat roken wordt soepen en je draadje wordt een beest. Wat roken wordt soepen en je draadje wordt een beest. Ja, dat valt me een makkelijk feestje in de WTC. Ongelooflijk. Iedereen komt even nou, hè, even een kaart. Ja,
Jazeker. Hey, maar wie Willem even bedanken. Ja, Willem, jongen, hartstikke bedankt. Willem, beste hartstikke man. bedankt. Hè. Hey, Willem, dat is een reuze Kangeloos, jongen. maar ik de meeste van de techniek, hè. Daarachter een drukke lijn. Techniek bergen nou, jongen. En die van Bergen, 100 punten. En de cameraman. Hier de cameraman. Hartstikke bedankt, hè. En de Dragon Girls natuurlijk, de Dragon Girls. Dragon Girls. Hey, tot na je weekend, hè. En dan hebben we mijn mem direct nog. Je mem ook bedankt. Mijn mem ook bedankt. En de begeleiding van die mem. Ah, Ollie bedankt, hè. Zullen we een spelen? Ja, ik vind het goed. Ja, ik vind het goed. Hey, en gedraag je onze mee. Maar ook wat zo mee. En gedraag je onze meest. Maar ook wat zo mee. En gedraag je onze mee. Maar ook wat zo mee. En gedraag je onze meest. En ook wat zo mee. En gedraag je onze mee. Meesken, tot na je weekend WTC. Bedankt. Emiel, Bart, Rick, Foppe, Sjoerd, Harry, Paul en Jeroen. Terwijl de Hoenekop, Tiger, dank voor je komst. Wat een feest op Vredemiddag. Ik jou ze al hier aan. Jongens, dankjewel. En wat een bijzonder optreden hier. Ik bloei hier achter. Ik bloei hier even achter de kabel zingen. Foppe, dankjewel, jongen. Fantastisch. Ik meid je gewoon een rondje. Emiel, hartstikke mooi, dankjewel. Echt dankjewel. En Paul, jongens, dit was helemaal geweldig. Na weekend, gewoon erbij wezen, net stinnen erheen, zoek ze. Zaterdag, een mega show en het wordt feest. Kijk je me vertellen. Foppe, bedankt. Willem, graag gedaan en bedankt dat we je wijzen mochten. Na weekend zaterdag. Na weekend is nu. Zo die broer naar een plaatje, hè? Mijn broer nou een plaatje, een hele mooie. Let maar eens op. Komt-ie. Klaas, ik zou die zaterdag. Wat wordt het dan laatste muzikale akkoord hier? De Dropkick Murphys, jongen. Dankjewel, dit wie nog weer live. En het werd morgen nog herhaald. De hechteputten en Snijderman van 10 tot 12 in zijn geheel. En zorg ik op het YouTube kanaal. Morgen de hele uitsturing daarop te zien. youtube.com/Noorderwind. Dit wie het. Hoi en goed weekend. Whether to toil, to labor, or just plain piss your days away, away, away. Got a funny feeling that my times are caught in the jar. Madness and insanity have arrived. No to Christ and everyone else, my times are caught in the jar. Satan's strength is bearing down on me. Up in the morning, here comes the day. God knows I hate it this way. When I'm in a casket live. Fighting the wife, neglecting the kids, spending time on ridiculous bids. The 4 walls are closed and end. Got a funny feeling that my times are caught in the jar. Madness and insanity have arrived. No to Christ and everyone else, my times are caught in the jar. Satan's strength is bearing down on me. My times are caught in a jar. Madness and insanity have arrived. No to Christ and everyone else, my times are caught in a jar. Satan's strength is bearing down on me. Got a funny feeling that my times are caught in a jar.